Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Daar gaan we meteen mee beginnen. Na de reclame, zoals u van ons gewend bent, wat meer duiding. We kijken nu onder meer uit naar 1 juli. De dag waarbij in het Koninkrijk wordt herdacht dat in 1863 de slavernij werd afgeschaft. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. Opnieuw inbraak in winkel. Het is de laatste tijd vaak raak. Dat mogen we helaas wel zeggen. Vannacht rond 3 uur, vanochtend eigenlijk, heeft de politie inbrekers op heterdaad betrapt die bezig waren met het openbreken van de achterdeur bij DA in Salinha. Ze werden zoals gezegd op heterdaad betrapt, dus ze gingen er meteen vandoor. Ze konden er meteen vandoor gaan, maar de spullen, de apparatuur die ze gebruikten om in te breken, werd wel achtergelaten. Het gaat volgens de politie om professionele aanpak. Zo is er een deel van de muur uitgehaald om terecht te kunnen komen bij elektriciteitsdraden, om op die manier toegang te verschaffen tot DA. Men wilde zeg maar de poort omhoog halen. Het zag er indrukwekkend uit, zei de politie, in de zin dat het niet zomaar een inbraak was, maar het is gelukkig niet gelukt. De politie heeft de zaak in onderzoek. Meteo kondigt code geel af. We hebben al de hele week eigenlijk niet uitgekeken, maar werd er gekeken naar de ontwikkeling van de tropische storm Bret. Die heeft zich ontwikkeld in de afgelopen dagen en vanaf vandaag tot morgen geldt er een code geel, omdat vanwege de introductie van Bret in het Caribisch gebied er volgens de meteorologische dienst veel ruwe zee kan worden verwacht, hoge golven, natuurlijk meer wind, regen wordt verwacht. Het is altijd de vraag in hoeverre dat op Curaçao direct gevolgen heeft. Maar we zullen wel een verandering in het weertype dit weekend verwachten. En dat zal vooral op zaterdag en zondag te zien zijn. Niet zo ernstig als bij de bovenwindse eilanden, waarbij Bret meer gevolgen zou hebben. Alleen wordt er niet verwacht dat de tropische storm tot een orkaan uitgroeit. Maatregelen rond erfpacht. Het is de opening van de Extra vandaag. De Belastingdienst, zoals u weet, is sinds enige tijd bezig om achterstallige schulden weg te werken. En er volgen ook steeds meer maatregelen op mensen die aan hun schulden vast blijven houden en geen belasting betalen. Een van die gevolgen zou kunnen zijn dat de voordelen die mensen hebben van erfpacht verdwijnt als de rekeningen maar niet betaald blijven. Dat blijkt uit een rapport van de Inspectie van de Belastingen en het lijkt erop dat het binnenkort zal worden ingevoerd. Het parlement praat over gevangenis. Voor het eerst sinds 27 jaar is er weer in het parlement gepraat over een SDKK-wet, gevangeniswet voor Curaçao. Het gaat natuurlijk niet alleen maar voor de SDKK, maar voor alle gevangenissen, op welk moment dan ook. Meer privacy, betere bescherming van de rechten van de gevangenen. Want zoals Americo Today, en hij is de fractieleider van de MFK, zoals Americo Today zei in het parlement, de situatie van de gevangenen momenteel in onze gevangenis is erger dan de situatie waaronder de slaven in de 18e eeuw moesten leven. Harde woorden die volgens hem moeten benadrukken dat er veel niet goed is wat betreft de gevangenen op Curaçao en dat dat door middel van de wet moet worden verbeterd. Mustang komt in Mondi terecht. In plaats van hard over de wegen van Curaçao te kunnen rijden, zoals het een Ford Mustang betaamt, is deze auto langs de kant van de weg bij de Caracasbaai in de Mondi terechtgekomen. Gelukkig zonder dat er mensen gewond raakten. Maar onze fotograaf maakte de volgende beelden van een automobilist die ook alweer de macht over het stuur is kwijtgeraakt. Dat gebeurt de laatste tijd vaak op het eiland. Veel aandacht voor de zaak rond Jamel Lomp. Het is een treurige zaak waarbij een 56-jarige Curaçaoenaar begin deze week in Den Haag een 36-jarige bewaakster van een filiaal van Albert Heijn in Den Haag neerstak. Er is vooral veel aandacht voor omdat Lomp een geschiedenis van veel geweld heeft.
van vaak oproepen om hem te behandelen. Volgens Curaçao moest hij in Nederland in een TBS-kliniek worden opgenomen. Dat is uiteindelijk niet gebeurd. Het lijkt erop dat dat een financiële kwestie is geweest door de toenmalige minister Dekker, die daar niet voor wilde betalen. Het benadrukt ook weer de noodzaak van een TBS-kliniek ter beschikkingstelling hier op Curaçao of sowieso op de eilanden. Maar treurig is wel dat iemand die al een verleden van decennia van geweld en terreur zelfs in Terra Preto, als je gaat kijken in de artikelen die er eerder over werden geschreven, achter zich heeft, nog steeds op vrije voeten kon lopen in Nederland met deze desastreuze gevolgen. Dan gaan we naar het laatste item van de belangrijkste 7 berichten en dat is haring eten voor het goede doel. Dat klinkt grappig en het is ook leuk. Bij Brakkenput Mei heeft de Curaçao Lions Club de eerste vaatjes haring ter beschikking gesteld. Mensen konden eten, moesten daar natuurlijk wel voor betalen. En met dat geld kan de Curaçao Lions Club weer goede doelen bekostigen. Dus in die zin werd het aangename verenigd met de noodzaak om mensen te helpen die het minder goed hebben op Curaçao. Nou, dit was het belangrijkste nieuws. We gaan naar de reclame en daarna zijn we terug met meer nieuws. Pizza Hut ha cumpli 40 años y así nos celebré en grande con nos celebration meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 breadsticks, pa 40 florin. Cheese y enabodatos ng patras di ebon y tire de buzong. Asina, boting chance di gana, di edepes ng di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Ja. Dan gaan we over naar een onderwerp dat de laatste tijd ook weer veel aandacht krijgt. Omdat op 1 juli van dit jaar wordt herdacht dat op 1 juli 1863 de slavernij in het Koninkrijk is afgeschaft. Daarover is veel te doen na de excuses die minister-president Mark Rutte op 19 december vorig jaar heeft gemaakt. Daarbij zei hij dat de slavernij een misdaad tegen de mensheid was. Nederland bood zijn excuses aan en stelde dat er moet worden gesproken over de situatie wat nu. We spraken daarover met Frank Quirindongo. Hij is voorzitter van het Plataforma Esclavitud y Herencia de Esclavitud. Dat staat voor Platform voor Slavernij en de erfenis van slavernij. We vroegen hem wat er gaat gebeuren op 1 juli en in hoeverre 1 juli een belangrijke datum is. 1 juli van dit jaar is een belangrijk moment in onze geschiedenis. Net zoals 1 juli 1863 dat was. 1863 was de officiële afschaffing van de slavernij. En wij geloven dat dat net als die tijd nu ook een belangrijk moment is dat wij moeten vooruitblikken naar onze toekomst. Dus na deze afschaffing volgt er ook een proces van, dat wij dus stappen moeten ondernemen om gewoon vooruit te gaan en onze problemen op het gebied van economie, politiek, cultureel gebied, om dit soort problemen aan te pakken. En in Nederland is de discussie, ook hier op Curaçao wordt die gevoerd, maar als je de Nederlandse media leest, wordt er vooral uitgekeken dat op 1 juli of de koning Willem-Alexander nu zijn excuses aanbiedt, ja of nee? Ik weet niet of de koning dat gaat doen. Hij heeft geen contact met u erover gehad? Nee, natuurlijk niet. Maar in ieder geval wat ik wel weet is dat minister-president Rutte op 19 december afgelopen jaar gewoon heeft erkend dat de Nederlandse staat gewoon een misdaad heeft begaan tegen de menselijkheid door slavernij. En vervolgens heeft hij excuses aangeboden. En ook gezegd dat we nu een periode is aangebroken voor een sanering en reparatie in te gaan. En dat geloven we in. Wat genoemd wordt achter de komma. Het moment achter de komma. Dus dat geloven we in. Dus wij vinden dat die 19 december toespraak van meneer Rutte een grote kans is voor ons om nu vooruit te blikken. En zoals ik gezegd heb, grote stappen te doen om onze problemen van onze samenleving aan te kunnen pakken. 19 december vorig jaar bood minister-president Mark Rutte inderdaad zijn excuses aan.
Hij deed dat niet met een punt, maar met een komma. Wat er achter die komma moet plaatsvinden is volgens velen ook een taak van de eilanden zelf. Daarbij moeten we niet wachten op wat Nederland mee komt. Zo zegt ook Frank Kirindongo van het platform Slavernij en Erfenis van Slavernij. We moeten eigenlijk daadwerkelijk werk maken van datgene wat achter de komma staat. Ja. Moet Curaçao daarin meer het voortouw nemen, meer het initiatief nemen? Dat proces achter de komma moet eigenlijk aan de regie staan van Curaçao. Ja. Met Curaçao bedoel ik gewoon de Curaçaose overheid, de regering. Samen met de NGO's moeten we het voortouw nemen om dat proces aan te pakken, om invulling te geven. Het is niet Nederland kan ons daarbij helpen, maar het is in de eerste plaats onze verantwoordelijkheid om dit soort problemen aan te pakken en niet in Nederland. En wordt er al veel over gesproken op Curaçao? Jawel, want we hebben dus hier op Curaçao ons platform bestaande uit 17 organisaties die gewoon al grote plannen hebben. Een programma samengesteld hebben voor het hele jaar, van nu tot volgend jaar, om die 1 juli te herdenken. En niet alleen daarom ook, niet alleen dat, maar ook plannen te maken voor de toekomst, wat verder. Ja. En als Nederland ons daarbij kan helpen, is het oké, maar in de eerste plaats moeten wij ook zelf gewoon de verantwoordelijkheid voor dragen. En daar zal de bevolking meer over horen binnenkort? Dat moet wel. We moeten gewoon een grote informatiecampagne opzetten om dus om onze bevolking, ons volk bewust te maken van dit soort feiten, dit soort historische feiten. Maar ook dat het belangrijk is dat wij ons blijven commemoreren, dat wij dus een goede toekomst tegemoet gaan na de afschaffing van de slavernij. Zoals gezegd, de herdenking op 1 juli is groot nieuws in het Koninkrijk. De ministerraad zal vandaag in Nederland een brief komen over alle zaken die tot nu toe onder meer verband houden met die herdenking, met excuses en dergelijke. Dat wordt allemaal op een rij gezet en naar de media gestuurd en waarschijnlijk ook naar het parlement. Dat zei de staatssecretaris Alexandra van Huffelen vandaag in een gesprek met de Caribische pers. Daarbij gaf ze ook aan dat de Nederlandse regering verschillende ministers en staatssecretarissen naar de eilanden stuurt. Zoals bekend zal zij zelf op 1 dag Saba, Stesia en Sint Maarten bezoeken. Zal het kabinet vandaag nog dat zal zij na de persconferentie van de NP, een brief uitsturen over de stand van zaken van alles wat er gedaan is rondom het thema slavernijverleden. Vanaf het moment van het maken van de excuses op 19 december van vorig jaar in die brief. En ik wilde jullie er vooral even op wijzen, want hij is nog niet gepubliceerd. Dus hij komt vanmiddag op jullie kant op. Wordt iets meer verteld over wat we tot nu toe hebben gedaan, zowel in Nederland als op de eilanden. En natuurlijk ook kondigen we aan, dat is ook al gepubliceerd, dat ook dit keer weer verschillende leden van het kabinet op verschillende plekken zullen zijn op 1 juli. De grote herdenking in Nederland zal in Amsterdam plaatsvinden met onze minister-president en de koning. Maar op de eilanden zullen ook verschillende vertegenwoordigers van het kabinet zijn. Ernst Kuipers op Curaçao, Van den Burg op Aruba, op Bonaire is Hugo de Jonge. En ikzelf zal op alle 3 de bovenwindse eilanden aanwezig zijn. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We hebben geprobeerd u weer op de hoogte te brengen van alle actuele ontwikkelingen hier op Curaçao. Rest mij nu nog u een heel prettig weekend te wensen. Ik hoop u maandag weer te zien. Dan brengen we u weer het laatste nieuws. Tot zover. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.